Ondertussen wordt in de hoorspelstudio voor andere spanning gezorgd. Hij heeft me gebeld. En hij heeft me weer bedreigd. Wie? Mijn man. Het hoorspel vraagt speciale kwaliteiten van regisseur, acteurs en technici. Alle emoties worden gemaakt door stemnuances. En die komen alleen tot hun recht bij zeer zorgvuldige microfoonopstellingen en het gebruik van hoogwaardige microfoons. Meneer Gold, het graf ligt in een hoek van St. Mary's Kerkhof. Achter wat bomen. En niet te zien vanaf de weg. Ik hoop dat ik niet goed begrijp wat u bedoelt, mevrouw Fenton. U krijgt er 10 mil voor. Alsjeblieft, mevrouw. Geld doet er niets toe. 15 mil. Er zijn nogal wat geluidseffecten op plaat, tape of cd te koop. Maar vaak is er net iets speciaals nodig. Dat kan dan hier gemaakt worden. Over geluidseffecten gesproken. In Fara Studio 2 kan elk denkbaar geluid worden gemaakt. Hier staat het vol geavanceerde instrumenten. Muziekcomputers, samplers, drumcomputers, synthesizers en opnameapparatuur. Van eenvoudig effect tot complete elektronische composities. Hier is het mogelijk. Alleen maar duur speelgoed? Zeker niet. Het is ideale apparatuur om snel korte reclameboodschappen mee te maken. De geluiden kunnen op een 24-sporen machine worden opgenomen. In Fara Studio 8, opnames van een echt orkest. Jerry van Rooyen dirigeert hier 51 medewerkers van het NOB. Ja, u hoort het goed. Het Metropoolorkest dat u hier ziet, is een van de NOB-orkesten. In de controlekamer waakt de muziekregisseur over juiste uitvoering en interpretatie en zorgt de technicus voor een juiste registratie. Hij bedient een 48-kanaals regeltafel. Om de compactdiskkwaliteit te evenaren, wordt op een digitale 24-sporen machine opgenomen. De verschillende instrumentgroepen komen op aparte sporen. En nadat de muzici vertrokken zijn, wordt met de mixage begonnen. Omdat er nog maar weinig digitale meersporenmachines zijn, is deze in een busje gemonteerd en dus op meer plaatsen inzetbaar. Bij de mix krijgt elke instrumentengroep of solist een eigen filtering en volume, zodat het mooiste resultaat verkregen wordt. Een computer zet deze gegevens in een geheugen en laat dan de veders bewegen zoals de technicus het bedoeld heeft. De NOB-orkesten worden vaak opgenomen tijdens optredens voor publiek. De divisie muziek van het NOB telt 5 grote ensembles en 9 kleine die eruit zijn geformeerd. Hier het Rafal-kwartet tijdens de microfoonrepetitie met als gastsolist Joke Winkler Prins. Hier geen vaste controlekamer bij de zaal, maar een speciaal ingerichte muziekproductiewagen voor het gebouw. Alle registers open. Het Radio Philharmonisch Orkest plus Groot Omroepkoor onder leiding van de vaste dirigent Kenneth Montgomery. Een optreden voor TOS Televisie.